volle boten met vrijwilligers om afval op te redden. En de Waadvereniging is duidelijk, de ongespeelde containers binnen een milieuramp. Welkom bij Friesland Joert van sneun 5 januari. Het is Joert de 4e dag van het drama met de containers van het vrachtschip MSC Zoe. Vannacht speelt op een nieuwe afval op de Friese kust aan, zoals hier bij Lauwersoog. De dik luidt beschidden met schoon, lampjes, onderdelen van auto's en een protte plastic. Het wordt luidt zowel in de haven van Lauwersoog als over de volsloine dik tussen Peerses en Lauwersoog. Het schip veert verkeer dat de haven van Lauwersoog in wil, had er bot last van. De bemachtige ziektocht van vrijwilligers naar afval liet het hem Joert meer te verplaatsen naar de dieken bij de Waadzee. Dit is bij Gliks van de Moorn het beeld bij Moddergat. Rijkswaterstaat drugt het aan pilken op het skiermaatje van Rottumer-Eeg, Rottumerplaat en Zuiderduntjes. Het waterfonds had geld beschikbaar gesteld voor viskers die het water opgaan om 's morgens op te visken. Van de Moorn binnen viskers uit Haas en Lauwersoog het water opgaan. Het geld is bedoeld om de kosten voor brandstof te compenseren. Ik weet heel duidelijk dat de reder van het schip MSC Zoe alle kosten betalen zelf voor het oprommen van de rotzooi uit de containers. Ik zou de reder ziekjen te blowen naar de verlenen containers, ont de laatste weeromvoen is. De acties van vrijwilligers die het op de Watereilanden helpen om de stranden en duinen skien te matchen, verrinnen het wisselend. Op Vlieland liet je de strand voor eerst skien. Goed 100 vrijwilligers komen hier naar Skilgo om op te rommen. De burgemeester van het eiland, Bert Wassink, zei dat er genoeg mensen binnen en dat er net meer hulp nodig is. Op het Ameland is wel alle hulp welkom. Daar hebben we verschillende oprominitiatieven opzet. Het plan is om maximaal een flink stuk stroom aan te pakken. Maar ik hoop wel dat ze ons een beetje helpen met Hij heeft er geen zicht op. Nee, ik heb geen idee. De boot naar Schiermonnikoog die binnen van de Moorn betiet stampvol. Ja, ik kom heel vaak op Schiermonnikoog en ik vond het wel erg om te zien dat er zoveel plastic troep lag en zo. Dus ja, ik dacht, we moeten ook nog maar even heen. Ik heb toch vakantie. En hoe ga je het aanpakken? Hoe ga je het doen? Nou, gewoon met vuilniszakken over het eiland heen gaan en dan gewoon meehelpen en zo. Het enthousiasme bij de meesten is tierengroter. Ben je moet een hele protte vrijwilligers aanreizigen naar skier om je de strand op te rommen. Maar ja, daar zit wel een probleem aan vast. Want bij de strandoergangen, daar is eigenlijk net zo volle meer te vinden. Ze moeten volle verder het strand op. En die hulpactie, dat vervier daarheen, dat is nog net echt gecoördineerd. Het leger gaat duidelijk zijn, dat doen wij net. Daar is het leger net voor bedoeld. Nou, de gemeente heeft bussen, de gemeente Schiermonnikoog heeft bussen ingezet. Dus mensen worden zo dicht mogelijk tot aan het strand en tot aan het vuil gebracht. Maar daarna moeten mensen inderdaad wel lopen. Vanmorgen om 10 uur wie er al oerlis tussen Bigeliks, het leger, de commissaris van de koningin, burgemeester Ineke van Gent en allerlei organisaties die hun dwaande houden met het oprommen. En burgemeester van Gent zei dat de korte termijn op dit stuit nou eerst even het belangrijkste is, maar natuurlijk moet er ook zien worden naar de lange termijn. We hadden een volle boot om 9:30, dus dat hebben we helemaal gecoördineerd. Worden opgevangen, krijgen instructie waar ze naartoe kunnen. We hebben natuurlijk met Defensie ook overleg gehad. Die zullen weer naar de oostpunt richting de Ballig gaan, want daar ligt nog heel veel rotzooi. En we zijn ook aan het kijken van wat gaat er nou de komende dagen gebeuren. De commissaris is ook aanwezig, dus ik zal hem ook op de hoogte stellen van wat hier aan de hand is. Maar het is natuurlijk nog niet gedaan, omdat er zijn natuurlijk 277 containers overboord gegaan. Dus ik vrees dat we daar nog heel wat rotzooi van krijgen. Je mag al even bij elkaar zitten, binnen er nog naaie dingen bij kan. Want nu wordt het met vrijwilligers in het leger dienen. Wordt dat nog oors? Dat zal waarschijnlijk oors, maar dat is het volg van de burgemeester. Dat geeft de burgemeester oor. Wat mij onbelangrijk is het wichtig om te weten, hokker informatie daar op departemententafels komen lezen matten. Voor de informatie van de minister, waar de minister en orinstanties op sturen kunnen naar de toekomst staan. Wel is het zo dat er nou op dit moment op skier al die particuliere initiatieven binnen. Bijvoorbeeld dat ze hier met trekkers heen komen om de mensen op een wijn oer het strand te rijden en een eind verderop te brengen, zodat ze derde zaak goed oprommen kennen. Want je bij de oergang leidt net zo volle.
In eerste instantie dachten we dat we best wel veel grote spullen zouden aantreffen. Alleen was dat dus niet zo. Toen hebben we bedacht, oké, hoe ver gaan we nog lopen voordat we grotere spullen tegenkomen. Maar uiteindelijk viel het best wel tegen en we hebben best wel jonge kinderen. Dus we hebben bedacht om al die kleine bolletjes op te ruimen. En daarbij hebben we best wel veel zand ook meegenomen. Maar we weten dat die kleine bolletjes weg zijn dan dat we heel ver moeten lopen. Een hoop plastic, ook van het piepplastic, van het schuimplastic. Maar ook gedeeltelijk uiteengevallen is polystyreen in balen van 25 kilo. Maar sommige zakken daarvan die zijn ook opengebarsten. En dat ligt allemaal als kleine korreltjes. Miljoenen ligt er op strand. Belangrijke vraag is nou vanzelf, wat gebeurt er op een lange termijn? Er is nou mooi opredden, maar er lijkt nog een hulplotte rotzooi. En er zal nog een hulplotte rotzooi listen blowen in de natuur. Wat docht met de natuur? En hoe moet dat opredden worden? Komt er een gecoördineerde actie om daar een antwoord op te gaan? Dat moeten we nog afwachten. Ook aan de orenkant van de Waatzee wordt nog het werk om alle troep op te rommen. Je gebeurt dat vooral toch vrijwilligers. Nou, de hond moet er niet laten worden. We komen hier ook om bij. Maar we zijn weer hier even naar Moddergata. En dan kun je misschien een beetje mij helpen. Het zal net vol worden, maar al iets een beetje helpen. Dus dat waren de baby hier even. Er is een heel soort liefste stukjes piepschoen. Dus die zijn echt lastig te pakken. Vooral als ze tussen de steentjes lezen. En die waaien zelfs echt voort bij voort. Op een heel soort plakken op het vasteland, liek als in Moddergat, Wierum en Tenaat, luidt op het eerste gezicht haast neert meer. Maar dat je beter zorg je dat er nog een heel soort plastic en piepskom hele lietse stikjes luidt. Ik ben een heel soort visken en vogels die stikjes opbieden, dus we zullen er nog lang de gevolgen van zien. Even verderop, liek als je de krek boeten Tenaat, luidt nog wel een heel soort troep. Meestal kunnen je minder makkelijk komen, dus stel ik nog even door je voordat het hier alle keer voort is. Bergingsbedrijven doorgaan best om alles voor te helpen, maar zonder centrale aansturing is het soms lastig om alle goed te vinden. Nou ja, we krijgen natuurlijk wel allemaal signalen van ja, hier ligt wat en daar ligt wat. Maar ja, de coördinatie is niet zo dusdanig dat wij doen ons eigen ding waar wij denken waar wat ligt. En voor de rest horen we bijna niet. Die centrale aansturing mist ook de waardvereniging. Zo bijgelijks de landelijke politiek haar volle meerjaren litten matten. Voorzitter Lut Jacobi neemt de situatie een milieuramp. Het luidt oeral in het Wad zelf, in het Zeedan. En het zon komt er doorheen. Daar komt er al jaren net meer van nou. Het gaat 100 kilometers van richting Duitsland. Ruim 100 kilometer net door. Maar dat is ecologisch bezien echt dramatisch. Ik heb mist een sterke sturing vanuit het ministerie. Op eigen initiatief van de burgemeesters is het Defensie kwam. Maar ik heb infra en wettensteed, infra en milieu. Die binnen de hele week stilwest. Inlandse zaken, dus de hele week stilwest. Misschien wel achter de coulissen, maar in ieder geval net zichtbaar. Dat denk ik van nou, komt het net goed. Op het water is Jood ek de hele dag zacht naar 's morgens. Viskers vanuit Haas en Lauwerzeer gingen het water op en ook de KNRM weer volop in actie. Hier op het water wordt van alles uit het water plukt. Er zijn hele stikken dan droteneerd en dan in één is er weer een concentratie van waterschot. Benammen waterschot, maar ik kersentjes en oorspul wordt dan uit het water hellen. Mooi visknetjes. Die hebben ze hier zelf maken, de mensen van de KNRM, om zo volle mogelijk toch van dat water af te hellen. En met een volle boot kan de KNRM weer naar de haven. Maar al het goed in de Waatzee is nog lang net fut. En dit weer Friesland Joert van sneun 4 januari. Zorg voor meer nieuws op uw website omroepfriesland.nl en vanzelfs in de Omroep app.